De mem wie net meer te redden, maar in het wetter zegt de Fiener ik nog 2 jongen roem zwemmen. En achterlitten wie geen optie. Dan win deze altijd Sint-Nederland. Ja. Maar de jongen binnen nog springlevend. En ze krijgen een nijplakje bij de vogelhelling in Oerterp. Heel dolwend binnen ze hier nog net. Was dus bij otters en bij meerdere jonge beesten merkt de eerste dag dat ze hun mem kwijt binnen is dat ze schreeuwen. En dat hek van de morgen inderdaad ik jet. En dat het toch contact zacht wordt. De beesten worden verplaatst naar haar nieuwe verblijf. Met een heel soort vogels als boorje. Maar toch kunnen ze hier ook wel wat met otters. Ja, daar had jij het niet in. Ze ben vreselijk nieuwsgierig. Dus ik vermoed dat ze direct er wel uit willen. En ze ben ik benauwd. Ze wil wel graag in de warmte. Het is absoluut geen dagelijkse kost. En het bloedt fantastisch en het bloedt mooi. Want het is een hartstikke mooi beest om te zien en om mooi te werken. Dus hij is vreselijk hastig al. Dan ben je toch veel te hastig. Je kan er maar in, doe maar. Hoe lang moet ze hier blijven? Nou, ze bent vrij lang hier blijven en ze moet helemaal zelfstandig eten en drinken en vangen. Nou ja, dat gaat met deze denk ik hartstikke goed. Ja, daar moet je wel wist van wezen. En dan zie ik contact met de mensen die otters uitzetten en die begeleiden het uitzetproces weer. Zie, dit is mooi, hè? Dit is wel zo'n mooi gezicht. En dat is ik altijd wel fijn, dat je zorgt dat ze er weer uit komen kennen. Het is krek als een mem. Je bent rennen voor het eerst of fietsen voor het eerst. Dan wordt het even zien dat er goed remje kan en afstappen kan.